8:20 in the free March 28. Don't worry, it's not too late. This morning I'm heading out again to 18 forshay to get some good shots from people. So come with me on the journey. Ik ben zit ik bij 18 forshay. En man gaat een beetje wilder. Hand wird man een beetje ruhiger, niet wilder. Can. Let's get into it. Wow, het is 9:12, ik ben terug in de car. Het is koud, maar mijn vingers komen erop. Interesting story bereid. Ik sta op, ik just eindelijk in het zimmer, maar red. All of a sudden, a Chevy pickup truck pulls eraf, ik kom eruit in de car. Ik ga weiter member, ik zie zijn badge. Hij walkt in het zimmer, zoeken mich red Jiddisch, alles is okay. Ik ben niet van de government. Ich sehe nicht, du keiner zu haben. Ich habe dann pictures. Als gemis in der Ruhigkeit auf seinem Face. Oh, wow, okay. Ich suche gestern ankommen Base. Ich suche auf Base, dass alles ist okay. Nothing is happening. Ich habe ganz gute Shots.